De minister van Financiën heeft de laatste gelden voor wat betreft de bushouders gestort op de rekening van de PLO. De PLO heeft er nu wat inhoudingen gedaan op het bedrag dat gestort zijn geworden voor de buschauffeurs. En dat heeft ernstig kwaad bloed gezet. En zij zijn nu zelf bezig een rechtszaak aanhangig te maken tegen de PLO. Deze onthullingen, deze zaken zijn naar voren gebracht door Wendel Willy, woordvoerder van de FOSOF. Ik sabi meneer Ganesh, ik ben de aantrekker omtrent een achterstallig brandstofcompensatie monisa. Unulik besthouders ben kiezen voor sa toen de regering bouwt bij Potuna also die COVID bij januari februari nanga de maar bij tussen maart 20 of 25 die hou meteen goede. Maar in ieder geval toen aan af moet amonisa ubem kies olanga. Afiti sotak abe koloka regering voor de man stort amonigi de beshouders nanga omen yo hari yo trusu omen staking omen anotak bedreig maar omen acties ube voor uit comité regering voor bij de man be carrière en sabitak u applet tu tapu moni want ube rokofing anotak ugo actie gewoon uit de eigen tak regering ondersteunen waar ervoor gewerkt isabi toch en amoni kompai pe amoni pai ook to meneer Ganesh in ating tak waarde schrijf van moni no de want 2 jaar verder amoni die valueer akkoord die valueer omelisi dus amoni sa ook kisi want bantina 2200 SRD no de en if i vergelijken amoni dat no de bepaalde route na een kwartaal na letterlijk amoni dat de mij kisi dus amana wan banti amano amakan bij no die amakisa amoni no maar if abe stort olanga sinds abe stort dan amabe kan bij voor banti maya toch amoni kon stort is abi toch maar sang de dwars in mi verstand toch meneer Ganesh de ma etaki toch meneer Ganesh of kom ik a regering disi sinds aantreden voor a regering disi de man ben taki de ma obestrij a corruptie de mo sukuf pa corruptie aan want corruptie dan corruptie hier, daar, dan corruptie daar, dan corruptie hier, dan je zelf nog maar sappe corruptie ekibri of manetjibri. Dan mi vind dat die regering ekor unu omtrent attacki dat sa de ma be abin nanga asame a bevolking tak e de mo pak corruptie. Al weet je waarom ik dat zeg meneer Ganesh? U weet dat ik was nooit voorstander daarvan dat amoni be moest storten op rekening voor PLO of een organisatie zij behartig busman belang. Maar wat er is gaan gebeuren, minister van Financiën, ama stort amoni gewoon te regering voor PLO. En misap de TikTok dat, misap de san dat, wat u weet, en VB bestak om hem moe. Toch? De manobere, de mababa eenheid, de manobere, no alanti bus nobere. Maar onder a bussector, a particulier bussector, isap a eenheid no de en dat de regering sabi en p a eenheid no de inoma kis alama konawan dus sami shien say de regering no stort amoni gi unu tap rekening de ma stort amoni tap PLO rekening omdat regering nga PLO be aben sut fu in atensa u pe lantibus bestak na unu sref bestak isap mi actie groep mi ube kom op en meneer Mahadu sing bij John Pobar is wel de actie en dat zo omdat de ma moest de ma be onderhandel zeker kan de regering de ma tak arkija PLO mo seti kong in sorgu tak unit tapa bus roko de eigenlijk amonim go tap de bushouder rekening maar lukuja mo potamoni tap you rekening luku faye pay de man en dat is gebeurd ja ube kies wa COVID money abe stort tap ala bushouder rekening. Alla bushouder a rekening be door. Inobaf go lukutak 1,5 cent sikoti of 10 cent sikoti abende. Maar samsa de ma stort amoni tap PLO rekening verschillende routes. Om mijn collega's mee. Dat zijn PLO do. De man kutak ibem kies 100 SRD. Toch? Die atunanga afmo.
Dat sa PLO do. De meeste bushouder. De man 75 SRD. Dat de man vindt dat I bus no bere wan wiki. I bus no bere wan 2 wiki. De man hou money dat in. Meneer Ganesh. A overheid bemek op een GPS in de bus. Of hoe controleer de soort sandisi. Meneer Ganesh. De bus sa were jasa oru ome yarik ba. Hier die we abstroom probleem na de bus. Dat soort apparaat yo man pot in de bus voor douane controle tak te a overheid moest payunu tak apsa tap waar het fasi. Dus sankop sa de man pot amonita PLO rekening PLO play karansagi om meneer Ganesh PLO play karansagi om man meneer Ganesh ben na san lupa uit de hand misre panga demanda pe ben na u fetis refi abe kon mi pousse safra dape mi money de nog be mi wa masa opori jerma fa money fu kafe na money dat di modoro dape meneer Ganesh dan mi forkene de ma be broko wina be de ma be ko dat di modoro mi police forkale ara sa de man no give me money dimri geri meneer Ganesh mi no makli kori de mi fen mi money maar ano a badrak samim kisi en ano mi wang I ap masari ger afrida dape tegi de ma tak arki jaluku jam mi money anom de disi munet nem ko mi money musdoro dati en ala de mam dat money doro des ku tak minanga yugo div mi seti div you no seti iri geranga de ma de may tak no buria commanda ko seti des op da freda kom morgen o seti en abe seti dat wan taki dape you sor mik bataki argere no sap next voor uitbetaling naar de bushouders en argere to men niet maar argere kwalijk omtrent asandisi you bem start amoni rechtstreeks tap dem bushouder ik kan dai sang dan asan seti ma je tak je bestrijden corruptie maar dat is geen aanpak om corruptie te bestrijden isabi toch want de man suma out te money dat sa de man hou in voeding bus PLO teka besluit inschrijven. Ja, komt van de PLO, meneer Bert. Mi taksan janu ni meneer Ganesh. De money mi kwalak, maar me liba eksi me ka kukup chusete. Te mo pirmi eksi te mo pira bapur ne tapu nyamanga pchisu tu anga afsanga modring ne tapu de manom atibro ere. Want me ka eksi tan kuku, maar me shitak de manja PLO. Next de manom adu gibusman. Kom ite gi hansa meneer Ganesh. PLO betekent niks voor ons hoor. If anomi mine suku steun luku o man bel mi le collega tak hey wendel we taki grand taniere if anof you uno be fena money dis ete yeshi dan mi efen taki u wakti o langak ba fu amoni no ayuru doro fu amoni pay gi demande money maar o mef demand u be shele kwa last money dus u fena money dat no ba dan gaan we andere maatregelen treffen toch. We treffen maatregelen met PLO. En ano mooi gide man. Daarom luku motak buina camera mene mahadu sing ala de maf PLO if u saptak unya mamoni. If u saptak uplik fraude nang alaste money sampai. U teken tap wan ger kwitansie ere. U teken yere. No de sa u defan no ano sa u defan plan. U de bezig een aantal bushouders. Toch, sa de man kot de man money. We gaan naar de rechter stappen. U de bezig banang afkati. We zullen PLO go voor het gerecht. Want meneer Mahadou Singh had ook gezegd. Zondag, zaterdag en zondag. U boven toe. Nada. Fap ala de jari. Sang. Zaterdag en zondag. Zon en viesdag de man obekis de money. Dus. A money pay. Maar. A ontevredenheid beginnen om een bushouder ETP. De man milk woordvoerder voor Fousop, de man tegen mij taxerie kunnen sa. Ja, ik heb baring. Atibien met kondre sabi, met kondre, met de man verstaan sa epsa. Want we kunnen zeggen, PLO stelt niks voor mij, want omdat alleen gaat het toch geld maken toch. Nu de subsidie tapu toch, dan woluku sans PLO man dugono. Niet eens bushaltes. Chauffeur a probleem. Next de man man dugono. Dus PLO moet sabit aki. Anos asref di sa wiri fada watra epori. Ja?
we zijn bezig, we zijn jong. Je sabi toch? De oruma mwai de young boy. Voor de man tek abra. En we tek abra. En dan we sor PLO taki. A spelletje musko hop in snow toch. Je sabi toch? Hoe de man ja ome money before ba. Die demand de man money. En acquittantie is sorry toch. Dus wanneer het zover is dat we op een officieel gesprek naar afkati, dan moet ik contact naar jou. Met de man shitak anu naar kikude. Luku meneer Ganes, ik ga u wijzen. Ik ga u wijzen. Misschien denkt u dat ik jok. Kijk weer, ik ga u wijzen. Er zijn bushouders die al bellen, die me appen. Kijk, u ziet dat? Bushouder gaat doen mee met de rechtszaak. U ziet dat zelf. Als ik jok moet niet me corrigeren. Kijk hier. Kijk, ziet u? Amandis want doen mee naar een rechtszaak. Dus, ik roep van ja hieruit ook, wil ik al die bushouders oproepen. Die er nou weekend. Dus Tamara zonde de massa op mijn nummer. Mijn nummer zo. Hoe sapu kan vinden mijn nummer. Hoe met contact. Hoe met contact vind a wiki say komoro ernstig. Taki. Met asanko. We pak corruptie aan toch. De massa in je monitor. Dan we pakken netjes. En de mo fuck up. 100% de mo broeia. 100%.